Wat zijn de gevolgen van de coronacrisis voor onze samenleving en welke grote uitdagingen liggen er nog in de toekomst? In deze aflevering van De Staat van Leiderschap ga ik in gesprek met Kim Putters, directeur van het Sociaal en Cultureel Planbureau. Kim Putters, directeur van het Sociaal en Cultureel Planbureau, ook hoogleraar, beleid en sturing in de zorg en Eerste Kamerlid geweest voor de Partij van de Arbeid. Fijn dat je te gast wil zijn en dat wij te gast mogen zijn hier in het Sociaal en Cultureel Planbureau. Toch even voor mensen die nu kijken, wat gebeurt hier in dit huis? Nou, in een jaar van corona vrij weinig. Het is nu ook een verweest pand, omdat er heel weinig mensen zijn. Maar normaal gesproken zitten wij hier met alle medewerkers van de planbureaus. Dus niet alleen het SCP, maar ook het Centraal Planbureau en het Planbureau voor de Leefomgeving. Ook de autoriteit persoonsgegevens zit nog in dit gebouw. Mm-hmm. Dus wat er normaal gesproken gebeurt is dat we hier veel bijeenkomsten hebben, seminars in de seminarzaal of in andere ruimtes. En er zijn heel veel kantoren. Dus hier werken we. En het onderzoek, zeg maar, het werk van het SCP, wat houdt dat precies in? Ja, wij onderzoeken eigenlijk hoe het met Nederland en de Nederlanders gaat, zeg ik altijd heel simpel. Dat doen we op twee manieren. We kijken naar de objectieve leefsituatie, zoals wij dat noemen. Dus dat betekent gewoon hoe staat het ervoor met werkloosheid, met levensverwachting, met opleidingsniveau. Mm-hmm. En wat betekent dat voor Nederland? Maar we kijken ook naar de subjectieve leefsituatie. En dat is gewoon hoe jij en ik het ervaren. Dus hebben we er een beetje vertrouwen in? Voelen we ons goed? Zijn we tevreden met het leven? En die twee dingen, die brengt het SCP continu in kaart en bij elkaar. En daar adviseren we parlement en regering ook op. En dat laatste, hoe doe je dat precies? Want vaak zijn onderzoeksrapporten ook soort papieren waarheden. Heel veel verschillende mensen kunnen het totaal anders beleven. Hoe kan je zo'n individuele ervaring in zo'n rapport vatten? Nou, sowieso proberen we dat te doen door zeg maar de feiten en de cijfers. Dus je zou kunnen zeggen het kwantitatieve deel van ons onderzoek. Dat moet gewoon kloppen, dat moet gewoon op orde zijn. Hoeveel procent van de Nederlanders is werkloos of heeft een flexcontract? Ja. Maar door ook kwalitatief onderzoek te doen, dus interviews, ronde tafels te organiseren, panels, we bellen mensen na, gaat zo'n cijfer ook leven. Dus wij zeggen altijd, we proberen ook het verhaal achter de cijfers met citaties duidelijk te maken. Ja. En dat zijn we ook steeds meer gaan doen, omdat cijfers natuurlijk niet alles zeggen. Ja. Nou ben je zelf wetenschapper, je bent hoogleraar. Bij veel organisaties zijn de leidinggevende managers die een beetje iets van alles weten. Maar jij bent zelf dus ook echt onderzoeker. Ja. Is dat belangrijk in jouw rol? Ja, vind ik heel belangrijk. Binnen het SCP ben ik vooral degene die... Ik bestuur de organisatie samen met mijn collega in de directie. En ik draag heel veel van onze kennis uit. Ik deel de kennis op allerlei manieren. Lezingen, aan tafel bij het kabinet, op andere plekken. Dus hier doen wel echt de onderzoekers het onderzoekswerk, maar aan de Erasmus Universiteit verricht ik ook zelf met mijn AJO's, met mijn PhD's ook onderzoek. Dus het is belangrijk omdat ik daarmee wel nog steeds zelf ook in het schrijven van artikelen zit, in het opzetten van onderzoek zit, dus de methodologie ken. En ik denk dat als ik niet precies zou begrijpen wat onze SCP-onderzoekers moeten doen en wat het allemaal vraagt om zo'n onderzoek te maken, dan zou ik het niet goed kunnen doen als SCP-directeur. Ja. En toch, want je zegt dus ik doe onderzoek bij de Erasmus Universiteit. Je bent heel veel buiten de deur hier om de onderzoeksresultaten te presenteren. Op welke manier geef je hier echt leiding of ben je hier eigenlijk niet zo heel veel? Ja, ik ben hier wel vrij veel. Het is wel zo dat ik in het begin van mijn periode bij het SCP, dan is dat zoeken. Maar heb ik ook gewoon intern bij het SCP heel erg meegedacht over ons werkprogramma, in gesprek met alle onderzoekers. Er zijn ook gewoon de dagelijkse besturingsdingen, dus personeelsmanagement, ons eigen kennismanagement, de methodologie. Dus de organisatie van het SCP raakt in al zijn vezels ook het onderzoek. Dus daar bemoei ik me wel degelijk mee. Maar het is wel zo dat in de loop van de jaren bij, het SCP, dat je ook een steeds grotere externe taak krijgt. Omdat mensen je ook vaker zien en horen en ze vragen of je mee wil denken. Dus het is altijd zoeken naar tijd en naar de goede balans. Ja. En als je jezelf als, zeg maar, als leidinggevende hier dan zou kenschetsen, wat is dan typisch voor jou? Dat is natuurlijk altijd lastig. Ik denk dat ik wel, alhoewel er natuurlijk altijd een afstand is tussen een directie en een organisatie, maar denk ik dat ik een heel toegankelijk iemand ben en dat mensen niet schromen om me aan te spreken of te zeggen van hey, wil je even meedenken? Dus ik ben wel benaderbaar en toegankelijk.
En ik denk dat ik voor de medewerkers hun onderzoek op een goede manier vertolk. En daar hebben we natuurlijk ook wel eens discussie over, hè, want ik moet het goed begrijpen wat zij hebben onderzocht. En ik leg natuurlijk ook mijn accenten in een gesprek als dit ook. Je kiest wat je wel en niet zegt, dus we hebben daar doorlopend gesprek over. Mm-hmm. Maar ik heb wel de indruk dat de onderzoekers van het SCP heel blij zijn dat het lukt om het voor het voetlicht te brengen. En ik denk dat ze dat ook zouden zeggen over mij. En laten we dan even naar jouw keuze gaan, want dit gesprek gaat over leiderschap. Je zegt, ik denk daar dus over na wat ik wel en niet wil zeggen. Wat is dan wat je specifiek wil zeggen over als het over zo'n groot thema als leiderschap gaat? Wat denk jij van, ja, dit is vanuit mijn visie, dit kan ik bijdragen als we discussiëren over deze thematiek? Ja, volgens mij vooral wat leiderschap in, ja, je zou bijna kunnen zeggen in de nieuwe eeuw betekent. Nou, misschien is het eigenlijk wel interessant om nu we zitten toch in een pandemie. Historisch gezien hebben pandemieën heel vaak achteraf bezien, zijn ze de start geweest van een nieuw soort samenleving. Mm-hmm. En daadwerkelijk de veranderingen, ja, in gang gezet, die, waarvan we al heel lang weten dat ze gaande zijn. Denk aan digitalisering, de toepassing van technologieën. Op een andere manier met elkaar samenwerken, gewoon omdat we ook anders communiceren. Ja. Vaak hoger opgeleid zijn, individueel veel meer zelf afwegingen kunnen maken dan dat vroeger het geval was. Dus de sociale relaties veranderen, de arbeidsrelaties veranderen, de manier waarop we met elkaar communiceren verandert. En dat vraagt een ander type leiderschap. Dus en dat is ook wel het gesprek bij ons in huis. Dat betekent dat je opnieuw moet nadenken, wat is professionele autonomie? Wat voor soort leider ben je? Hoe kun je tussen je mensen in gaan staan en toch met gezag de club als geheel uitdragen, maar het iets van teamwork laten zijn? Ja. Dat is het natuurlijk altijd wel geweest, maar ik denk dat in die nieuwe eeuw, of die nieuwe samenleving waar we nu echt op afstevenen, dat we echt naar veel meer horizontale verhoudingen gaan en leiders, ja, vooral mensen zijn die weten te verbinden, die mensen meenemen en, ja, soms voor de troepen uit moeten gaan, maar vooral dat doen op een hele nieuwe, innovatieve manier. Je zegt nu heel veel dingen, denk ik, die extreem relevant zijn als het over die thema gaat. Zullen we eerst even kijken naar deze crisis? Jullie hebben net een groot rapport uitgebracht en daaruit blijkt dat eigenlijk heel veel dingen die al niet zo goed liepen, dat die nu echt stuk zijn gelopen. Hè? Of daar loopt, ja, de samenleving op vast. Kan je daar een paar voorbeelden van, ja, noemen? Ja, nou, eigenlijk is het zo dat we zien dat Nederland is eigenlijk nog steeds Nederland. Dat is het interessante. De crisis heeft ontzettend veel gevolgen. Diepe gevolgen ook voor inkomens en waarschijnlijk nog voor werkloosheid, voor gezondheid. Maar wij zien nu, zeker na een jaar, dat het eigenlijk de vraagstukken verscherpt die er al waren. Ja. Dus bijvoorbeeld op de arbeidsmarkt, de verschillen tussen de flexcontracten en mensen met een vast dienstverband in termen van zekerheden en, ja, wat dat betekent voor je inkomen, maar ook voor hoe je naar de toekomst kijkt en welke kansen je voor je eigen kinderen ziet. En we zien dat dat heel sterk loopt langs de scheidslijn, zoals wij dat noemen, van opleidingsniveau. Mm-hmm. Dus je ziet dat academici en hbo'ers in Nederland, dat die veel vaker een vaste baan hebben, dat die veel vaker redelijk wat zekerheden hebben en dat mensen met een mbo-opleiding of minder scholing, dat die in de flex- en tijdelijke contracten zitten. Dat is al heel lang een probleem in Nederland, want dat heeft nogal wat gevolgen voor bijvoorbeeld of je middelen hebt om naar het onderwijs te gaan, ja, om bij te scholen of dat je het allemaal zelf maar moet uitzoeken of als je ziek wordt of er een opvang voor je is. Nou, die verschillen die waren er al en wij zien nu in de crisis, wie stonden er inderdaad als eerste aan de kant? Mensen met een tijdelijk of een flexcontract. Ja. Want dat is logisch, werkgevers hebben ook zorg te dragen voor hun vaste werknemers. Dat is een risico wat we al heel lang zagen en wat we in zo'n crisisjaar ineens veel pregnanter naar voren zien komen. Klopt, dat is een voorbeeld. Eigenlijk zijn dit dus twee problemen dan, toch? Dus je hebt het verschil in opleidingsniveau en het verschil in arbeidssituatie. En in het licht van waar we het daarnet over hadden, van de veranderingen op de arbeidsmarkt en in onze economie, is het ook nog eens, komt er nog eens bovenop, wat is nou eigenlijk precies baanzekerheid of werkzekerheid? Hè? We zullen echt anders moeten gaan nadenken. Het is niet alleen maar dat contract, het is ook jouw recht op omscholing, om maar iets te noemen. Ja. Hè? Want op het moment dat jij een tijdelijk contract hebt, maar ook een recht op omscholing, heb je wel de mogelijkheid om jouw vaardigheden bij te leren of om nieuwe kennisgebieden op te doen. Maar als je dat ook niet hebt, ja, dan sta je snel aan de kant. Dus het zit hem niet alleen in werk, het zit hem ook in ons onderwijssysteem en hoe we dat georganiseerd hebben. Maar het legt wel onder een vergrootglas dat we hier nu versneld iets aan moeten doen.
En wat ik zelf best wel zorgelijk vond, was dat de politiek, de plannen liggen allemaal op tafel. Er is een commissie geweest onder leiding van Hans Borstlap. De Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid heeft er advies op uitgebracht. De Sociaal-Economische Raad. Mm-hmm. Iedereen is het erover eens. We moeten rondom scholing en arbeid iets veranderen. En toch heeft een jaar geleden de politiek gezegd, dat zetten we tot bij de formatie en dan daarna nemen we de beslissingen. Ik vond dat niet verstandig, midden op het moment dat een van de grootste crises aan de gang is sinds de Tweede Wereldoorlog. Dus nu moeten we alsnog die oplossingen gaan doorvoeren. Precies, want je schetst namelijk ook allerlei ontwikkelingen die er nog aankomen. Wat gebeurt er dan als je de dingen die nu spelen, als je die niet op orde brengt? Wat doet dat met dat toekomstperspectief? Gezien al die andere ontwikkelingen die er aankomen. Ja, wij verwachten dat als je niks zou doen, hè, en nogmaals, ik zie ook heel veel politieke wil om het wel te doen. Mm-hmm. En een nieuw kabinet zal denk ik ook wel moeten. Maar als je niets zou doen, dan zien wij dat de scheidslijn in de samenleving tussen die mensen die wel aan werk kunnen komen. En we weten allemaal dat werk hangt ook samen met gezondheid, met je sociaal leven, met andere kansen, met het opbouwen van netwerken. Dat die scheidslijn dieper zal worden. Kijk, een van de kenmerken van het nieuwe werken en ja, de nieuwe samenleving is ook dat jouw opleiding of diploma alleen niet voldoende is. Maar je moet een netwerk hebben, je moet mensen kennen, je moet vaardigheden hebben om makkelijk in contact te zijn. Dat is eigenlijk wat de nieuwe wereld vraagt. Nou ja, daar moet je dan wel jezelf in kunnen ontwikkelen. En als dat niet lukt, omdat het je tegenzit in termen van kansen op werk, of om überhaupt het geld te hebben om te scholen. Als je dan ook nog in het onderwijs misschien een achterstandsleerling was. Nou, we zien dat de crisis ook kinderen op achterstand zet. Mm-hmm. Dan kan dat hele lange tijd doorwerken. Dus als je aan al die dingen niets doet, arbeidsmarkt, onderwijs, dan zou ik zeggen, dan vergroot die kloof tussen mensen die het goed hebben en die hun weg wel weten te vinden. En dan blijft er een groep achter. En wat verwacht je? Ik denk je? Niet dat dat gebeurt in Nederland. Ja, precies. Nee? Nee. Ik denk niet dat dat gebeurt. Kijk, zo zit ook de Nederlandse samenleving eigenlijk historisch niet in elkaar. Maar tegelijkertijd zeg je net, het rapport ligt er al een tijd. Ja. En de SER heeft een advies uitgebracht. En daar wordt dan, het wordt dan toch weer als een soort hete aardappel voor uitgeschoven. Kijk, daar kan je twee dingen over zeggen. Het positieve van de historie van Nederland na de Tweede Wereldoorlog, en je zou kunnen zeggen van de verzorgingsstaat en het poldermodel wat we hebben, is dat er toch een rekening gehouden wordt met ieders belangen. Dus dat we ons onderwijssysteem, onze gezondheidszorg, onze arbeid zo inrichten dat het in ieder geval toegankelijk is voor iedereen. Dat heeft ook negatieve kanten, want het betekent dat je vaak een beetje op het gemiddelde gericht bent, mm-hmm. zodat iedereen mee kan doen. En dat is niet altijd het beste voor mensen die bijvoorbeeld meer willen. Maar de negatieve kant is dat om dit te bereiken gaat het vaak traag. Ja. Want we hebben allemaal zo onze opvattingen. We leven in een land waarin mensen vooral niet vinden dat hun opvatting minder is dan die van een ander. Dus wij praten lang. Ja. Ik noemde daarnet al 3 rapporten. Het Sociaal-Cultureel Planbureau heeft er ook nog eens 3 aan toegevoegd over de arbeidsmarkt in de afgelopen periode. Dus wij doen er lang over om alles in kaart te brengen met alle instituten en vervolgens de politieke rondes waarin je maar met elkaar compromissen moet sluiten. Dat is de keerzijde van ons model. En hoe frustrerend is dat? Want eigenlijk zou je dus kunnen zeggen, jullie doen onderzoek, dus jullie weten hoe het zit. Jij bent adviseur, je probeert die onderzoeksresultaten bij de politiek neer te leggen. En dan gaat het, denk ik, bijna altijd minder snel dan je zou willen. Ja. Hoe vaak zit je te tandenknarsen? Ik zit wel te tandenknarsen, maar ik eindig altijd meer gemotiveerd om het gewoon nog een keer uit te leggen. Maar dat geloof ik niet, dat is toch frustrerend? Ja. Nee, en zeker in de periode van de crisis is het heel intensief geweest en nog steeds. In het wisselwerking tussen onderzoek en de politieke besluitvorming. Dus de planbureaus, en niet alleen ik, maar ook mijn 2 andere collega's, wij zitten ook aan tafel bij het kabinet. En ja, kijk, ik begrijp de ingewikkelde afwegingen die de politiek moet maken. Je begon er zelf mee. Ik heb in het verleden ook zelf, en dat was dan wel de Eerste Kamer gezeten, dat is wat verder weg van de hectiek van de besluitvorming. Maar dan begrijp je dat politici allerlei dingen moeten wegen. Hè? Mm-hmm. De toename van besmettingen, de werkloosheid onder mbo'ers, de gezondheid van jonge mensen die ineens niets meer kunnen. Dat zijn wel appels en peren. En ik heb verstand van het sociale deel van onze samenleving. Mm-hmm. Dus ja, ik zit tandenknarsend als ik uitleg dat jonge mensen die geen stageplekken meer kunnen vinden, die zich eenzamer beginnen te voelen, die weinig toekomstperspectief hebben. Als ik al die cijfers laat zien en er dan toch
besloten wordt om de scholen niet te openen, dan zit ik wel te tandenknarsen. Maar ik zeg er gelijk bij, ik ben toch ook blij dat ik niet in jullie schoenen sta. Want ik snap ook dat je niet wil dat de ziekenhuisbedden vol lopen en dat er geen ambulance meer beschikbaar is als er iemand ziek wordt. En dat zijn de duivelse dilemma's waar de politiek voor staat. Ja, maar en ik probeer ze hanteerbaar te maken. Precies, maar nu suggereer je dat die keuze niet gemaakt wordt omdat het zo'n complexe afweging is. Maar keuzes worden soms ook niet gemaakt omdat mensen geen keuze durven te maken. Ja. En daar zal je je toch aan ergeren. En bijvoorbeeld die beslissing om de grote keuzes over de arbeidsmarkt, om die tot na de verkiezingen uit te stellen, daar was ik echt wel even boos over. En wat doe jij dan om... Kijk, ik moet aan Reinier van Zutphen denken, een nationale ombudsman, die reflecteerde op de hele toeslagenaffaire. En hij zei, wij hebben als adviseur heel vaak gezegd, het gaat niet goed en ik neem mezelf kwalijk dat ik niet die minister op een gegeven moment opgebeld heb, dat ik niet meer druk heb gezet, dat ik niet heb gezegd, dit moet er gebeuren. Ja. Op welke momenten denk jij dat bij jezelf? Ja, ik spreek ministers ook aan en het liefst niet telefonisch, maar ik stap er gewoon op af. En ik breng nog een keer onder de aandacht wat er uit ons onderzoek komt. Ik doe het op tv of ik zit in de krant, hè, dus je kunt natuurlijk op allerlei manieren je argument kracht bijzetten. Maar het is wel heel erg belangrijk om als adviseur toch ook je plek te kennen. Want ik zit niet op de stoel van de politiek. Zij moeten de wegingen en de beslissingen maken. Het enige wat ik wel kan doen, is laten zien welke problemen er erger worden als je niks doet. Ik kan er ook boos over worden hoor. En ik geef ook wel eens een interview af dat ik dat signaal ook wel afgeef. Ja. Maar ik denk wel dat we zuiver moeten blijven houden dat een adviseur kan niet iets afdwingen. Dat kan niet. En dat zou ook niet goed zijn. Ik ben niet democratisch gekozen door de Nederlandse samenleving. Daar is echt onze politiek voor. Ja, want dat is nog wel een goede vraag. Je zit twee keer in de week zit je bij die ministerraad. Vanuit welke verantwoordelijkheid doe je dat? Dus hoe zie je je rol dan? Nou, vanuit het Sociaal Cultureel Planbureau heb ik altijd gezegd, wij doen ons uiterste best om de stem van de samenleving en van burgers continu op tafel te leggen in Den Haag. Dat is ten diepste de motivatie. Iedere keer als ik het Binnenhof opstap, dan kijk ik naar ons onderzoek en dan is mijn doel de politiek mee te geven. Oké, jullie zijn met iets ingewikkelds bezig, of het nou de gezondheidszorg is of de arbeidsmarkt. Dit is wat mensen voelen. Dit is wat mensen ervaren. En de motivatie is eigenlijk zo sterk omdat wij als SCP eigenlijk ook de enige zijn die dat tot op het laatste moment van besluitvorming kan doen. Dus wij zitten als planbureau er nog bij als de ministerraad zijn beslissingen moet gaan nemen. Ja. En dat voelt als een hele zware, maar ook mooie verantwoordelijkheid. Dat ik de kans heb om die inzichten nog één keer te zeggen, oké, jullie gaan dit doen. Maar hou ook hiermee rekening, want dit is ook wat je over je afroept bijvoorbeeld. Ja. Nou, dat doe ik soms. Zullen we even van rol wisselen? Niet zozeer wij, maar je hebt het steeds over de adviseursrol. Tegelijkertijd ben je politicus geweest. Wilde je nou eigenlijk nu ook Asje opvolgen? Was dat een vals gerucht? Nee, of was dat, heb je dat gerucht gehoord? Dat gerucht heb ik gehoord inderdaad. Oh. Ja, dat je een van de mensen was. Maar nee, dat is niet mijn, dat was niet mijn doel. Niet de actieve politiek in, maar stel dat je het nu zou zitten. Stel dat je leiding zou mogen geven aan dit land met een stevig mandaat. Wat zijn dan de onderwerpen waarop je zegt, die kunnen gewoon niet wachten? Die zou ik alle minuut aanpakken. Ja. Nou, dat zou ik als politicus, maar ik kan hem ook heel goed gewoon als mens, maar ook als SCP-directeur. Want volgens mij zijn er twee hele grote vraagstukken voor onze samenleving nu en in de toekomst. En het ene gaat over inclusie. Wie doet er wel en niet mee? Mm-hmm. Voel je je thuis? Word je gediscrimineerd of niet? Dus gewoon hoe inclusief is onze samenleving? En wat wil de politiek eigenlijk? Hè? Dus wil je een inclusieve samenleving, dan heeft dat gevolgen voor alles. Voor de inrichting van je onderwijs, voor de zorg, de economie. En het tweede vraagstuk is wel duurzaamheid. Mm-hmm. Dus ik denk, als ik nadenk over de samenleving van de toekomst, dan is volgens mij de grootste uitdaging hoe we hem inclusief en duurzaam houden. Dus ook voor volgende generaties leefbaar. En dat we in onze systemen, of dat nou de politiek is of de economie, dat we nu beslissingen nemen die de komende 50 jaar ook zo'n beetje mee zouden kunnen. Ja. Weet je wel? En dan moet natuurlijk tussentijds altijd wat veranderen. Maar we staan nu wel voor het moment dat er grotere veranderingen nodig zijn. En dan heb je als leider altijd het vergezicht en het zeg maar dagelijkse handelen. Als we dat vergezicht schetsen, dan zeg jij een inclusieve samenleving. Denk je ook dat we daarnaar op weg zijn? Of zijn we misschien wel op weg naar juist een heel erg verdeelde samenleving? Het is in Nederland
Wel altijd hoor, een beetje 50-50. Dus we hebben vaak het gevoel dat er heel veel spanningen zijn en dat er heel veel verschillen of tegenstellingen tussen mensen zijn. En als je dan gewoon naar de feiten kijkt, dan zijn wij ook internationaal gezien vaak nog een land waarin heel veel mensen mee kunnen doen, waarin heel veel mensen redelijk tevreden zijn. Maar wij zien wel dat die spanningen en die wrijvingen, dat die toenemen. En dat is inderdaad, ja, dat is een beetje afhankelijk van hoe je daar misschien politiek naar kijkt, maar daar kan je een zorg vinden. Ja. Ik denk zelf dat het belangrijk is dat mensen die in Nederland wonen, dat die zich ook thuis voelen. Want als mensen zich thuis voelen, wie je ook bent, of het nou leeftijd is, of het is achtergrond, of je komt uit een regio en je gaat in de stad wonen, maar op het moment dat mensen het gevoel hebben onderdeel te zijn van de samenleving, hebben ze ook iets voor die samenleving over. En volgens mij is die wederkerigheid, weet je, wat kun jij voor de samenleving betekenen en wat doet de samenleving voor jou, dat is in de kern, is dat, ik zou het bijna het sociaal contract van onze samenleving willen noemen. Daar zetten wij geen handtekening onder, maar jij en ik weten dat als we dat nou doen, dan wordt het leven net een beetje fijner. Nou, dat idee, dat is volgens mij belangrijk om daar politiek lading aan te geven. En dat doet de VVD anders dan de SP. En dat is dan de politieke strijd. Precies. Maar ik denk dat in Nederland er vrij veel overeenstemming is. Dat we onze samenleving niet meer tegenstellingen moeten hebben, maar dat we na moeten denken over hoe we iedereen erbij houden. Dan doe jij in je dagelijks leven, ben je volgens mij heel erg bewust bezig om ook bijvoorbeeld de omgeving waarin je zit, je vriendenkring en zo, om die heel divers en verbindend te houden. Dat klopt, toch? Ja, alleen dat is met de beperkingen van corona natuurlijk ook ingewikkeld. Ja, digitaal. Ja, ik was altijd al wel digitaal actief, maar dat is natuurlijk alleen maar toegenomen, zoals bij iedereen. Zo probeer je nu het contact. Ja. Maar ik mis dat wel, want inderdaad. Kijk, ik heb een vrij gevarieerde sociale omgeving. Ja. Ik woon in de Alblasserwaard, in Hardingsveld-Giessendam, waar ik geboren ben en waar ik nog heel veel mensen van vroeger, van mijn scoutingverenigingen, van mijn school ken. Maar ik heb natuurlijk de sociale omgeving die meer met mijn werk verbonden is. Ik ben ook al die jaren aan de Erasmus Universiteit gebleven, al is dat dus in de afgelopen 8 jaar 1 dag per week geweest. Maar daarmee heb ik dus ook daar echt ook vriendschappen opgebouwd. Dus dat klopt wel. Ze komen een beetje uit alle hoeken. En het zijn allemaal heel verschillende type mensen. Maar is het weerstand, soms weerstand bieden aan niet meegezogen worden in één bubbel? Ja, dan moet ik bijna mezelf even analyseren. Of dat ten diepste. Nou, daar zou je zomaar eens iets te pakken kunnen hebben. Ik denk inderdaad dat ik wel. Ik denk inderdaad dat het zo is. Dat ik me altijd heel erg van bewust ben dat als je in één groep zit, of als je één manier van kijken maar hebt, dat je daar ook in gevangen kunt raken. Ik heb ook als directeur van het SCP ook wel bijvoorbeeld een angst. En die heb ik ook op andere plekken gehad. En die angst is dat je er op een dag zou kunnen achterkomen dat je onderdeel bent van een systeem dat misschien niet helemaal oké was. Ja. Kijk naar de toeslagenaffaire, precies. Daar ben ik geen onderdeel van. Maar ik kan me indenken dat er ambtenaren zijn die dus op een dag wakker worden en die denken, maar ik heb altijd met de beste bedoelingen mijn werk gedaan en ik heb het niet in de gaten gehad. En ik denk dat als je heel verschillende mensen om je heen hebt, met wie je wel over dezelfde dingen kunt praten, want ik praat geen andere taal hier bij het SCP dan met mijn vader en moeder. Dat is mijn diepe overtuiging dat ik dan scherp blijf, denk ik. Ja, en dat ik enigszins kan proberen te voorkomen dat ik ergens door opgeslokt word, ja. Wat ik achteraf niet had gewild. Ja. Dus en daarmee probeer je actief, zeg maar, eigenlijk onderdeel van een samenleving te zijn in plaats van een bubbel. Ja, daarmee. Ja, en het is natuurlijk ook gewoon waar je energie van krijgt. Hè. Dus ik, het is dit, onderdeel willen zijn van de samenleving. Maar door in verschillende werelden rond te lopen, ja, zie je veel dingen. Word je ook geconfronteerd met andere dingen die je gewend was. Dus het geeft mij energie. Kijk, het kan ook zijn dat mensen daar heel moe van worden. Hè. Dus ik heb best wel veel energie. En tegen onze eigen onderzoekers moet ik eigenlijk met regelmaat zeggen van jongens, dat hoeven jullie niet allemaal te doen. Want voor je het weet, denkt iedereen dat hij maar door moet werken en 20 dingen nee, tegelijk bedoel, moet doen. Los van of dat is niet de bedoeling. Of je het persoonlijk leuk vindt, ben ik natuurlijk op zoek naar als dat vergezicht is, die inclusieve samenleving. Ja.
Dan denk ik dat het noodzakelijk is dat je in je dagelijks leven dus ook verbonden bent met die samenleving en niet in dat ene hoekje zit. Ja, nou, dat is dus wel waar. Ik denk dat, kijk, een van de kenmerken, denk ik, van leiderschap is ook dat je het niet alleen zegt, maar doorvoelt. Juist. Dus dat je, ja, authentiek of noem het iets. En ja, kijk, je moet het eigenlijk aan andere mensen vragen, maar ik denk niet dat mijn collega's op de Erasmus Universiteit mij nou zo compleet anders ervaren dan wanneer ik thuis ben of bij mijn vrienden van de scouting ben. Ik ben in dat opzicht, doorvoel ik inderdaad wel gewoon wat ik zelf belangrijk vind en wie ik wil zijn. Ja. Dat vergezicht van die duurzame samenleving, hoe ziet dat eruit? Daar hebben we flink wat knopen nog door te hakken de komende tijd. Kijk, duurzaamheid is niet alleen maar wat er aan die klimaattafels gebeurt en of we de CO2-reductiedoelstellingen halen. In feite gaat het over een andere manier van leven. Wat vinden we eigenlijk belangrijk? De planbureaus hebben daar verschillende adviezen over uitgebracht in het licht van brede welvaart. Dus hoe kijken we nou naar onze welvaart, naar ons welbevinden? En dan is het niet alleen maar inkomen, economische groei, maar dan is het ook, hebben we een beetje prettige leefomgeving? Kan je je vrienden ontmoeten? Ben je gezond? Wat is er voor jou belangrijk voor het welbevinden? En dat kan niet altijd allemaal tegelijkertijd. Dus wat er voor die duurzame samenleving nodig is, is dat we een goed evenwicht weten te vinden tussen duurzame groei, een prettige leefomgeving, op zo'n manier woningen bouwen dat mensen ook nog een beetje blijven bewegen. Eigenlijk raakt dit niet alleen de klimaattafel of de klimaatdoelstelling, maar het raakt eigenlijk hoe wij leven, hoe wij wonen, wat we consumeren. En daarmee is het ook een groot sociaal vraagstuk. En we weten allemaal dat het veranderen van gedrag, ja, dat is een van de dingen, dat gaat het meest langzaam. Ja. Dus het beleid ligt er nu. Maar de uitdaging naar de toekomst is in feite een enorme gedragsverandering. Nou, ga er maar aan staan. Dat doe je niet over één nacht. Nee, maar dat is ook interessant, want in Nederland zijn we toch geneigd. Oké, we constateren een probleem en we gaan dat onder één noemer. Bijvoorbeeld onder één ministerie, daar moet het worden opgelost. Maar eigenlijk zeggen, ja, maar dit heeft met dat te maken, dat heeft met dat te maken. Ja. Ja. Hoe kun je besluiten nemen die op zoveel terreinen impact hebben? Nou, eigenlijk moet het volstrekt anders dan dat we nu doen. En dit is dus onderdeel van een soort van resetbesef wat we moeten hebben. We hebben onze besluitvorming in departementen en in vergaderingen zo georganiseerd dat het nog steeds langs de kokers loopt van onderwijs, economie, klimaat, zorg. Terwijl we eigenlijk net constateren, die inclusieve duurzame samenleving, daarin loopt alles door elkaar. Ja. Dan gaat het om de afwegingen tussen al die dingen. Daar moet politiek over gaan de komende jaren, de afwegingen tussen al die dingen. Wat wij zeggen, en dat heeft ook een studiegroep gedaan onder leiding van de oud-DG Bernard ter Haar vorig jaar, die heeft gezegd, zet nou de maatschappelijke opgave centraal. Dat zijn er misschien ook geen 15, zoals departementen. Maar ik denk dat als wij een beetje doordenken, ik heb er net twee grote genoemd. Ja. Misschien dat er rond de democratische rechtsstaat en het vertrouwen in de overheid en in de politiek heb je er nog wel een te pakken. Mm-hmm. Dus laten we nou zeggen dat er iets van 4 of 5 grote maatschappelijke opgaven zijn. Dan zou je eigenlijk in je besluitvorming die centraal moeten zetten. Daarvan moeten zeggen, wat willen we bereiken? En dan komt daaruit voort wat de departementen moeten doen. Maar we doen het nu andersom. We beginnen bij het einde eigenlijk. Ja. Dus wij moeten om gaan denken. We moeten echt, en ik hoop echt oprecht dat het in de formatie gaat lukken om niet het lijstje onderwerpen langs te lopen wat al die departementen alleen maar moeten gaan doen. Dat mag best in de bijlagen, denk ik dan. Maar om eerst te zeggen, dit zijn de grote opgaves waar Nederland voor staat. En die hebben gevolgen voor alle departementen. En ook voor gemeenten en ook voor bedrijven. En dat gaan we op deze manier in onderlinge samenwerking doen. Dat zou de toon moeten zijn. Maar dat vraagt ook, want we hadden het net even over die bubbels, zeg maar. De laatste verkiezingsuitslag maakte ook duidelijk dat heel veel mensen een soort particulier belang in vertegenwoordiging zoeken. Dus dat de grote volkspartijen eigenlijk verdwenen zijn. Maar je hebt wel dat soort bewegingen nodig om zulke grote afwegingen te maken. Ja. Hoe kan dat in zo'n geïndividualiseerde samenleving? Nou, het kan wel in een geïndividualiseerde samenleving, omdat uiteindelijk mensen delen ook een belang dat het land goed bestuurd moet worden, dat de politiek afweging, want we hebben ook allemaal collectieve belangen. Dus hoe individueel gericht we ook zijn,
We snappen ook heus wel dat onze openbare ruimte, daar ga je niet zelf over. Dat er ook voor jouw kinderen een goed onderwijssysteem is, ja, daar kan je niet zeggen, nou, dat zoek ik het zelf maar uit. Dus we weten ook allemaal wel dat er collectieve belangen zijn. Wat wel ingewikkeld is natuurlijk, is dat je moet meerderheden zien te bereiken in de politiek. En er zitten nogal wat partijen in de Tweede Kamer, maar ook daar is, denk ik, een verandering van perspectief nodig. Precies na verkiezingen, wat gebeurt er klassiek in de Nederlandse politiek? Iedereen gaat, de journalist, televisieprogramma's doen het allemaal al na de eerste exit poll. Iedereen gaat optellen, wanneer zijn we aan de 76 zetels? En dan zijn we er. Ja. Als burger van dit land raak ik daar depressief van. Want wat de echte discussie na de exit poll is, welke opvattingen zijn allemaal naar voren gekomen? Wat vinden Nederlanders nou eigenlijk van? En kunnen we verbindingen tussen die opvattingen vinden? En dat hoeft helemaal niet per se de coalitie te zijn die er al zat met nog een partijtje erbij. Dat kan ook een andere zijn. Dat wil niet zeggen dat je niet uiteindelijk bij die 76 zetels, want dat is nou eenmaal de democratische meerderheid. Maar we moeten vanuit de inhoud leren denken. En dan kunnen we vervolgens gaan nadenken hoe we de problemen aan gaan pakken. Is corona dan ook niet een dramatische afleider? Want we hebben opeens 1 jaar daarover nagedacht, maar die grote visioenen zijn daarmee ook een beetje uit beeld geraakt. Nou ja, je kunt het ook omdraaien dat misschien corona wel de enorme kans biedt om dat nu te doen. Maar dan is er inderdaad wel iets nodig. Kijk, we hebben nu 1 jaar achter de rug waarin heel erg dominant alles is gegaan over besmettingen, over de zorgcapaciteit, over de dingen die we allemaal niet meer konden doen. Allemaal begrijpelijk, omdat we een gezamenlijke dreiging hebben voor onze volksgezondheid. Maar goed, een groot deel van de samenleving is straks gevaccineerd. De samenleving gaat weer open, dat moet, want we zijn ook sociale wezens, dus dat kan niet anders. En dan is dit wel het moment om na te denken, oké, nu moeten we die economie weer gaan opbouwen. Hoe doen we dat eigenlijk? Gaan we nou door zoals het in februari 2020 was? Of hebben we nu de kans iets anders te doen? Ik zou zeggen dat laatste, want we kunnen nu bedrijven die op omvallen staan, kunnen we helpen misschien wel naar een duurzamer verdienmodel te gaan en niet het oude te gaan doen. En om hun werknemers te helpen om te kijken, oké, heb jij dan iets nodig om naar die nieuwe baan toe te gaan? Dat is een voorbeeld. De gezondheidszorg, ja, we kunnen doorgaan zoals het ging, maar we zagen allemaal dat er in sommige regio's in Nederland te weinig zorgvoorzieningen zijn. Ja. Dat het aantal mantelzorgers, dat terugloopt en dat het niet zomaar zo is dat iedere ouder 5, 6 mensen om zich heen heeft die voor hem of haar kunnen zorgen. Gaan we daar dan nu structureel iets aan doen? In het onderwijs zien we al heel lang dat wij onze jonge kinderen heel vroeg selecteren voor vervolgonderwijs. Vaak binnen dat jaar hebben kinderen nog niet kunnen laten zien wat hun talenten zijn, of ze dat ook leuk vinden. Nou, misschien moeten we dan nu we zien dat er achterstanden in het onderwijs zijn, moeten we die gaan oplossen door meteen te kijken of je bijvoorbeeld niet een verlengd brugjaar zou willen invoeren in het onderwijs, zodat kinderen en die meer ruimte krijgen en die corona-achterstanden ingelopen krijgen. Nou, ik denk dat die kans hebben wij nu, maar dan moeten we dus wel, zeg maar, de aflopen van de crisis echt benutten om die vergezichten neer te zetten. En ik zou bijna willen zeggen, ja, weet je, ze liggen ook binnen handbereik. Ik heb zelf ook lange tijd gedacht, ja, weet je, onze systemen, en ze werken ook zoals ze werken, en het is zo ingewikkeld om ze te doorbreken. We moeten er gewoon ook het beste van maken en binnen die systemen de oplossingen zoeken. Maar nu corona het allemaal opengebroken heeft, is er een kans die je niet kunt laten schieten om de dingen beter te maken. Zie je niet een enorme wens bij veel mensen om met enorme kracht terug te gaan naar hoe het was? Ja, maar dit is ook niet iets wat je mensen moet opleggen. Dit is echt iets wat de samenleving ook zelf moet doen. Dus wij zijn eigenaar van de verandering. Dus in ieder bedrijf kun je met je werknemers nadenken. Zijn er nou dingen uit de crisis waarvan we zeggen, dit gaan wij anders doen? Of dat nou te maken heeft met digitaal werken, met de manier waarop je elkaar e-mailt, met hoe je werk organiseert. Dit is het moment, hè? Want ik ben wel met je eens. Als je het niet doet, ja, dan voorspel ik, nou, binnen een enkele maand is alles weer zoals het was. Ja. Maar dan hebben we kansen laten lopen. En dit kan echt iedere bedrijf, iedere school, ieder ziekenhuis kan gewoon weer zelf nadenken. Zijn er dingen die we nu anders, duurzamer, inclusiever kunnen doen? Ja. Personeelsbeleid. Het is wel duidelijk dat er echt een probleem is op de arbeidsmarkt. Vooral voor mensen, nou, ik noemde al een mbo-opleiding, maar ook met een niet-westerse migratieachtergrond. De verschillen tussen mannen en vrouwen. En ze zijn in de crisis allemaal
weer naar boven gekomen, want het zijn precies dezelfde groepen die aan het kortste eind trekken. Je hebt nu de kans om te zeggen, ja, wacht even jongens, we zien nu wat dat allemaal betekent. We gaan ons personeelsbeleid nu echt structureel anders inrichten. Nou, ik denk dus dat het kan. Je vertelt het met een grote grijns en glimmende ogen, maar toen jij begon aan het nadenken over hoe moet Nederland herstellen uit die crisis, toen werd de druk persoonlijk op je eigenlijk ook even te hoog. Kan je daar iets over zeggen? Ja, nou ja, kijk, sowieso die omschakeling naar vooral thuis zitten is toch wel een forse. Zeker ook, ja, in mijn eigen leven zeker. Hè. Je moet je voorstellen dat ik als SCP-directeur, nou, ik denk dat ik wel, nou, tenminste 3 keer per week wel op een podium een lezing of een verhaal aan het houden was. En dan heb ik nog niet de bijeenkomsten erbij waar ik aanschoof met, nou ja, met iedereen die je maar kunt bedenken. En dat viel allemaal weg. Dus in één keer liep je door het huis, liep je presentaties te geven. Ja, nou ja, je moet afkikken gewoon. Ja. En dan heb je ineens dat schermpje. En ik weet helemaal in het begin, dat duurde overigens maar 2 weken, ik sport veel. En ik zwom elke ochtend een zwembad vlakbij mij in de buurt. En dat deed ik 4-5 keer per week, 's morgens vroeg. Ja. Dat viel weg, want de zwembaden gingen dicht. En nou ja, dan heb je altijd nog je lichaam. Dus na 1,5-2 weken zei mijn lichaam van, ja, dit kan eigenlijk helemaal niet. Dus toen bedacht ik van, hé, dit zou zomaar eens langer kunnen duren dan een paar weken. Ja. Niet wetende dat we alle, dat we maanden, nou ja, verder zouden zijn. Maar toen ben ik gaan hardlopen. Dat heeft een groot verschil gemaakt. Doe ik nog steeds. En nu gewoon 4-5 keer in de week aan het hardlopen. En dat helpt mij. Maar ik heb wel ook nog later in het jaar echt een moment gehad dat ik gewoon te veel aan het werk was. Het stopte niet meer. Nee. Dus de balans privé en werk, die was al, die is bij mij altijd al interessant, maar die was echt volstrekt verdwenen. Ik vraag het, want als je zo bewust bent van er komen grote uitdagingen aan, ik moet veel energie daarin zetten en tegelijkertijd zit je in een situatie die enorm ontwrichtend is. Hoe zorg je ervoor dat je zelf overeind blijft? Ja. Nou, dat is bij mij de sport. Precies. Ik ben door deze ervaringen ook mijn dag wat anders in gaan delen. Dus ik probeer het zo voor elkaar te krijgen dat ik tussen de middag tijd heb om ook even naar buiten te gaan, even te lopen. Ik ben, ondanks het feit dat we niet zoveel familieleden kunnen zien, ben ik wel weer bewuster naar mijn ouders gegaan. Ik ben iemand die heel erg veel hecht aan mijn familieverbindingen. En ik merkte dat ik wegbleef bij mijn ouders omdat ik toch bang was dat ik ze op de een of andere manier zou besmetten. Mm-hmm. Als ik het zelf niet in de gaten zou hebben. En op een gegeven moment ben ik toch gaan zeggen, dat is toch idioot. Je bent ook een sociaal wezen. Dit kan niet. Dus toen ben ik daar gewoon een manier gaan vinden. Ik dacht, ja, ik ga toch naar mijn moeder toe en we hebben het er maar even over. En dan doen we even niet die knuffel, maar ik moet je wel zien. Nou, ik ben dat soort kleine dingen gaan doen om gewoon weer een prettiger werkritme te hebben. Wanneer heb je dat ontdekt dat het sociale zo belangrijk is? Want ik begreep dat je als kind best wel een verlegen, teruggetrokken jongen was. Ja, ik was vroeger heel erg op mezelf. Pas toen ik inderdaad, ik ging naar de scouting en andere dingen. Toen ontdekte ik, denk ik, hoe leuk ik het vond om met mensen samen dingen te doen. Ik denk dat wat voor mij heel belangrijk is geweest, en daar is wel scouting, heeft daar een belangrijke rol in gespeeld. Het is dat de filosofie van scouting is dat naarmate kinderen ouder worden, je meer verantwoordelijkheid kunt krijgen over een groepje, op speurtocht gaan. Precies. Zorgen dat iedereen erbij blijft, niemand achterlaten, je moet dingetjes organiseren. En ik ontdekte dat ik dat hartstikke leuk vond. Dus dat ik het leuk vond om dingen met en voor anderen te doen, ook een beetje leiding te nemen en te zeggen, die kant gaan we op. En daar denk ik dat ik het sociale steeds leuker ben gaan vinden. Maar ook het leiding geven dus. En wat zijn daar de lessen? Dan zijn we eigenlijk weer bij het begin van het gesprek. Maar als het gaat over wat is een goede leider, wat vind je belangrijk in hoe jij leider bent? Wat zijn de dingen die je bij scouting geleerd hebt? Bij het invullen van een taak of een opdracht, dat daar ook echt wel verantwoordelijkheid bij komt kijken. Dus niet alles hoeft goed te gaan. Maar daar moet je niet omheen draaien. Dus ik denk dat dat voor ook echt belangrijk is in organisaties. Het is helemaal niet erg om een fout te maken. Het is erg om het dan vervolgens er niet over te hebben of eromheen te draaien. Want dan hebben andere mensen er last van. Dus een van de dingen die ik geleerd heb is wel dat jouw gedrag
En de keuzes die je daarin maakt, die hebben ook gevolgen voor anderen. Dat doe ik echt niet altijd goed. Want ik ben vaak zo met de inhoud van mijn werk bezig, dat dat ook niet altijd makkelijk is voor anderen. Dus dan, ja, weet je, dan anderen proberen ook hun bijdrage aan het werk te leveren. En ik ben ook wel perfectionistisch. En soms moet je even weer nadenken terug. En dan lig ik s'avonds in bed en denk, oh, wacht Kim, je moet ook dingen loslaten. Andere mensen de kans geven om hun professionaliteit erin te brengen. En af en toe heel even iets rustiger gaan om dat de ruimte te geven. Ja. Ik ga soms gewoon te snel en te veel. En ook heb ik soms het gevoel van, nee, weet je, ik wil het gewoon allemaal regelen. Mm-hmm. Dus soms moet ik daar ook een beetje op terug. Dat is voor ook een die les andere, die ook voor jezelf. Ook voor mezelf. Uiteindelijk ook voor mezelf, want het is onhoudbaar. Dus daar zit ook wel een beetje mijn valkuil. Ja. En zijn er in die jaren waarin jij zeg maar van die verlegen jongen naar inmiddels de leider die je nu bent, zeg maar bent uitgegroeid, zijn er mensen op je pad gekomen waarbij je denkt, ja, die verbeelden voor mij de persoon die ik eigenlijk zou willen zijn? Nou, ik niet echt een soort van één rolmodel of zo, maar er zijn zo gaande je leven natuurlijk wel mensen die heel erg bij zijn gebleven. De grootste naam daarin, dat is voor mij Nelson Mandela. Maar daar zou ik me absoluut niet, dat zou ik met alle bescheidenheid niet mee willen vergelijken. Maar die man, het komt denk ik ook omdat je dat in je jeugd zo intensief hebt meegemaakt. En ik nog steeds mezelf voor de televisie zie zitten dat hij de gevangenis uitliep. Maar wat is dan een les van hem? Nou, van hem is wat ik van hem zo bijzonder vind, is hoe je kunt blijven geloven in waar je voor staat. Ondanks alles, alle beperkingen die je over je heen krijgt, en dat je zo ontzettend authentiek kunt blijven. Dus dat je zo dicht bij is en dat je vergevingsgezind bent. Kijk, dat is de combinatie. Ik denk authenticiteit en vergevingsgezindheid. Wij leven in een samenleving, dat is bijna zeg maar religieus, want wij hebben natuurlijk een sterk geseculariseerde samenleving. En een van de keerzijdes daarvan vind ik wel dat wij heel veel moeite hebben met genade en vergeving. Een ander ruimte geven, maar ook vergeven dat er misstappen gedaan worden. Wij willen dat alles perfect is, we moeten presteren. En als jij het niet goed doet, dan heb ik er last van. En soms denk ik wel eens, laten we ietsje meer vergeving naar elkaar hebben. En als ik dan aan Nelson Mandela denk, dan is dat voor mij het toonbeeld van wat we ook vandaag missen in onze samenleving. Ja. Mijn laatste vraag. Ik denk dat het bekendste onderzoek van het SCP is, even onderzoeksresultaten een beetje grof gezegd, is dat mensen vaak heel erg tevreden zijn met hun persoonlijk leven en zich heel erg zorgen maken over de samenleving. Kan dat eigenlijk? Ik bedoel, wat jij nu net zegt over vergeven van de ander, dan je persoonlijk leven staat daar toch eigenlijk nooit los van die samenleving. Hoe kijk jij zelf naar dat resultaat? Ja, het kan wel, want ja. Het is de uitkomst. Het is de uitkomst. Ja. Het heeft ook wel iets met volksaard te maken. We doen ook onderzoek naar de identiteit van Nederlanders en waar komen we vandaan en hoe verhouden wij ons tot elkaar. En je ziet dat Nederlanders ook ik noem het altijd maar een soort gezond wantrouwen hebben naar de overheid, naar de instituties. En dat is wat onze samenleving natuurlijk ook samenhoudt. En wij hebben dus de neiging om niet alles aan te nemen, niet alles te geloven. We zien ook een keerzijde in. Bijvoorbeeld kijk naar het kabinet. Het is echt niet zo, de verkiezingsuitslag laat dat denk ik zien. Het is echt niet zo dat mensen aan de kant van de weg staan te klappen voor Rutte. Ze zien ook dat hij dingen fout doet. Maar het is niet zo dat mensen dan meteen de rug toekeren. Dus we kunnen daar heel erg over mopperen. We geven zo iemand misschien even een tijdje een 4 of een 5 qua rapportcijfer. Maar aan de andere kant zeggen we, hij doet ook dingen goed. Dus Nederlanders zijn ook nuchter en zien dat toch als iets collectiefs. Wat helemaal nog niet zegt over, maar ik heb het ook goed, want ik heb te eten, mijn kinderen kunnen naar school, ik kan twee keer, in coronatijd kun je niet 2 keer per jaar op vakantie, maar we hebben een goed leven. Dus je kunt nog steeds mopperen over hoe we het met elkaar doen. Denken, het gaat eigenlijk wel goed, maar ja, ik vind toch, eigenlijk moet maar eens een nieuwe regering komen of dit is fout. Ja, en desalniettemin, we vinden het ook gewoon wel fijn leven in Nederland, dus het kan samengaan. Ja, en voor jou? Ik vind Nederland een geweldig land. Bij mij loopt het redelijk gelijk op. Ik geef mijn eigen leven een hoog cijfer. Ik ben heel gelukkig. Gezond, voor zover ik weet. Dus ik zou, als ik daar een cijfer voor moet geven, zou ik mezelf een dikke 8,5 geven. Dat is hoog overigens in het tevredenheidsonderzoek. Dus dat je niet denkt, waarom zegt hij nou geen 9? Maar dat komt bijna niet voor. En de samenleving eigenlijk ook wel. Kijk, ik heb wel zorgen om de samenleving en die hebben we ook een beetje besproken. Maar in feite maakt deze crisis mij hoopvoller en wat optimistischer. Omdat ik echt denk,
dat we een periode tegemoet gaan waarin we... Ja, je zou pessimistisch kunnen denken, we gaan die keuzes niet maken die nu voorhanden liggen. Maar ik geloof niet. En als Nederlanders de bal op de stip zien liggen, dan gaan ze volgens mij niet het stadion voorbij. Dus we streven naar die 8,5. Ja, en volgens mij gaan we uiteindelijk beseffen dat we voor een prettig leven in onze samenleving een paar grote keuzes moeten maken. En ik heb er vertrouwen in dat dat de komende periode gaat gebeuren. Dankjewel. Graag gedaan.